16 jaar lien is het alweer dat Yves Ensler de vagina-monologen schreeuwen. Het is een praattoneelstuk dat hem sterk maakt het zin seksueel misbruik en voor meer grutskes van vrouwen zelf. In 2001 werd het een daverend succes in de Nederlandse theaters. En 4 jaar later kwam er een Frieske versie. Sater spelen het stuk en er weer alle Frieske pommeranten op de première. Nou is er een groepje vrouwen uit Tietjerk, sterke vrouwen, die maakt een eigen versies van het stuk. En het tafel wil nou dat hier in de Blokhuis Poorten een tentoonstelling is over hetzelfde thema. Onthoud het allemaal de eer om zijn jachteroerskine te litten. Slag je de vrouwen erin om hem te overtuigen van haar misje. Ik ben benieuwd. Gosje, mijn. Hij staat die fiets trouwens al op slot? Wat? Hij staat die fiets wel op slot. Even zien. Ja, dat is clear. Meeske nog een taart. Ja. Ik viel er niks meer van, jongen. Het is helemaal doof daar. Mijn draaienhoek daar is helemaal doof. Die vagina bedoel ik. Het stuk dat speelt zich al in een café. Hè, dus dit is dan de Mande in Tietjerk. Er komen 12 fietsers, die komen dan binnen. En die hebben een heel lang fiets en die hebben skinnen nog. En, nou ja, en die wil ik wel een pilsje drinken. Nou ja, en dan begint het eigenlijk. Want ja, wij gaan les en daar praten we over. En samen komen er al je verhalen langs. Dat bedoelt gewoon de squad. Die suikerpotje. Die sneed. Die koffiebeentje. Jongen, zit het nou maar gewoon. Het gaat om een vagina. Toen vakantie mist erin en binnen ze joert maar met haar vrouwen in Stefan 4. Theatergroep Sterke Vrouwen uit Rieptjerk en Tietjerk. Ze bestaan vrouwen hier en beziek je alle jaren met een stuk te komen. Etwie, grot, stwartgot, zoekenpotje, sneedpraatjes is haar een nijste stuk. Wat is het verschil tussen je versie en jerdere versies? Het theatrale toch enigszins wel een beetje, hè? Dat we er Nou, een beetje, helemaal, hè? ja, dat we er een beetje theater in smieten. Maar waarom nou weer de vagina-monoloog? Ik denk dat het net vaak genoeg hakjes door die vagina en door vagina's. Om te leven, hè? Die krijgt of ik wat oors tussen mij schonken als een vagina. Ja, ik maak er mooie ziedende kersentjes van. Silken boesdoekjes. Of mooie sjaaltjes met tiegermotiefjes op oren mooie kleuren. Ja. En had er zo'n man in mij kwam. Nou, hou maar, ja, nog maar een cola? Wij door het roer te haven. Ja. Maar is dat nodig? Ja. Waarom? Het is dan een taboe, hè? Dat verbaast hij. Hoeveel vagina's zijn vrouwen nou eigenlijk jongen? Ja, dat klinkt stom. Dan just me wel onder de douche. Maar dan heeft ze alleen nog maar die eigen vagina misschien eens een keer besjoren. Misschien is een van die naasten of zo. Ja, je maakt er wel speciaal voor de knibbelt. En je maakt er ook nou een spelen erbij. Nee, maar wat is het toch mooi, maar daar is het gewoon... Want het is alle je geheimen binnen daar, hè? Ik bedoel, een voetbalteam zit maar elkaar onder de douche. Ja, maar en maar dat Dat is wil juist. wie dat aan mij bereiken, dat wil we er net mij bereiken. Dat Nee, iedereen mij absoluut spiegelen naar de wc gaat. Let maar alsjeblieft wel even een beetje nuchter bellen, want we draven nou een beetje terug. Maar wij willen gewoon echt leuk toneel spelen op mijn vrouwen. En dit is een vrouwenonderwerp. En wij vinden dat leuk om te brengen. Het is leuk om te zien van hoe reageert de meesten. Maar echt vooral voor uzelf is het heel leuk om te spelen. We zitten heel serieus te vertellen, maar we moeten zo behoren. Maar God, en dan hoort in de oren. Ja, toen had ze betaald. Ik heb het net betaald. Dit had een man betocht, hè? En wij doen het lekker wel. En dat is wel een beetje onnozel eigenlijk. Ik vind dit wel leuk, die kat. Nou ja. Poes. Oh, poes. In de Blokhuis Poorten is nou de tentoonstelling Mea Vulva Mooi Kut te zien. Deze expositie reist het al zo'n 2000 jaar terug het hele land en had Nederlandse en buitenlandse kunst met een vergelijkbaar thema als die van een sterke vrouwje. Ben je me benieuwd? Nou, heel benieuwd. Ja, spannend. Tuurlijk, ja. En het sluit natuurlijk wel heel erg gewoon bij wat wij doen. Dus wat is de oorlap, hè? Nou, we zullen het zien. Hallo. Dit is een echte vagina. Ja. Ja, er zijn natuurlijk al verschillende soorten, maar deze vind ik toch wel echt je stuk een vagina. Ja, dit is gewoon de meloen. Dit is super sorry. Dit is gewoon meloen. Dit is fruitig. Dit is gewoon, ja, dit is het nodig in. Oké. Ja, dat versta ik al. Nee, ik vind het gewoon een kut met Tosca. Nee. De eigenwaarde, het zelfbewustzijn, daar wil deze tentoonstelling ook aan bijdragen. Het is een kritiek op de correcties, een kritiek op de besnijdenissen en een ode aan vagina's zijn.
En de vrouw niet als gebruiksvoorwerp. En die, we hebben de gat erin. Gadverdarrie. Er is toch een beetje een akelig gevoel van. Ik krijg een hele hoor gedachte bij de barbecue. We zijn er nog lang niet, hè? Nee. En dat is die boosheid die ik voel. En dit is dan het werk dat ik speciaal voor Leeuwarden nog heb gemaakt. En dat is eigenlijk, ja, het heeft wel iets van de schreeuw. Ja. Zit ik in? Ja, Nou, dan mag wel een ziekje. Als je dit is de ingang, hè? Met de clitoris tot derde zitten. Ja, oké. De tuske. Is dat sluiten? Was het eerst even wat watje? Ja, nee, wat is het even? Graven. De wereld zal hierdoor niet plotseling veranderen, maar alle beetjes helpen. En werkt het in Friesland tekst? Ja. Misschien moeten we een aantal keren terugkomen. Hè? Meestal is het met kunst wel zo dat het preken voor eigen parochie is. Dus de mensen die komen, die hebben al iets met kunst. En dat zijn meestal ook al wel ontwikkelde mensen. En die zullen er niet veel anders over nadenken dan wij dat doen. Maar je hoopt toch dat ze via een meisje hoort van een tentoonstelling. Of een vrouw die nog nooit over zichzelf heeft nagedacht. Dus het is een lange weg. Alle beetjes helpen. Wat vond je ervan? Ja, mooi. Er komen hele prutte dingen komen wij waarom. Hè? Want wij zeggen bij onze vagina-monologen, prutte verhaal. Er zitten hele mooie dingen bij, er zitten ook hele confronterende dingen bij. En waar lijkt dan precies het verschil tussen dit en Hetgeen op Jimdo? Of is het identiek? Geen verschil. Nee. Al je herkenning. Ja. Alles wat we zeggen en lezen, dat komt ook bij u in uw stuk van. Ja. Dit is de beeldende vorm van wat Jim verbaal. verbaal. Wij beelden het uit. Ja. Eigenlijk gingen we deze expositie gingen we bij uw toneelstuk gaan maken. Ja. Misschien kunnen we dat nog regelen. Dat is wel mooi. Bij binnenkomst. De laatste. Dat is het eerste Ja. job en dan vertellen we gaan naar binnen en dan wat regelen. Nee, dat speelt wel maar. Als je nog net genoeg hebben van al het gelul op vagina's, Mea Vulva is nog onte mei 28 april te zien in de Blokje Sporten. Tak om snijn is de première van het stuk van een sterke vrouwje in de Mande in Tietjerk. Kaarten reserveer je via dit mailadres.